De eerste keer dat ik de term BV Nederland hoorde gebruiken is inmiddels toch wel 30 jaar geleden. Nederland had een nieuw kabinet, het eerste kabinet Lubbers, die opeens een hele andere taal begon aan te slaan dan Den Haag gewend was. Opeens ging alles over no-nonsense-beleid, targets halen, pijplijnprojecten die uit de grond moesten worden gehaald, overheidsdiensten die een product waren en burgers die als consument moesten worden benaderd. Het kabinet zat ook vol met oud-bankiers, oud-managers, mensen van adviesbureaus als McKinsey & Co. En dat was een soort heruitvinding van Nederland, zo werd het toen ervaren. De eerste keer dat ik dacht, nu wordt het anders, was toen ongeveer 10 jaar later de Partij van de Arbeid weer in het kabinet kwam, de tijd van de paarse kabinetten, de kabinetten van Wim Kok. En dat was totaal niet het geval. Het denderde gewoon door dit taalgebruik. Pas in de jaren 90 ging het echt los met het privatiseren, het dereguleren, het invoeren van de marktwerking. Het was ook erg internationaal. Nederland werd ook hemelhoog geprezen daarvoor door een Tony Blair, een Bill Clinton. We waren daar populair door in de wereld. Tegenstemmen waren er niet veel, ja, de SP, maar die waren er nog heel klein. Je zou verwachten dat er een soort kentering in dat debat was gekomen na het totaal ineenstorten van het globale financiële stelsel in 2008-2009. Maar ik heb van de week nog eens geïnventariseerd. Als je kijkt, natuurlijk bracht dat veel debat op gang, maar als je kijkt wat er daarna nog allemaal in Nederland is gebeurd aan loslaten van woningcorporaties, de Vestia-affaire, marktwerking in de thuiszorg, loslaten van jeugdbeleid, noem maar op, sociaal leenstelsel op de universiteiten, dan zie je dat marktdenken toch doorgaan. Er is nu wel, geloof ik, een echte kentering door de Maagdenhuisbezetting, discussies over rendementsdenken, die daardoor zijn losgemaakt door een boek als van Thomas Piketty, door een boek als recent van Joris Luijendijk over de Britse bankiers, door de aanvaring tussen de Haagse politiek en de leiding, tenminste voor zover die nog in functie is, van ABN AMRO. Nee, zo snel gaat het niet. Nee, dat komt nog. Nee, meneer Wakkie is er. Dat is de eerste pas. Je ziet nu een soort kentering, maar goed, dat roept natuurlijk ook de discussie op van hoe moet het dan wel? Als je kijkt wat voor discussies er in het hal van het Maagdenhuis daarover zijn gevoerd, vind ik dat toch redelijk abstract blijven. Terug naar vroeger is altijd een verkeerd devies. Ik weet nog hoe het was toen alles nog niet geprivatiseerd was. De rijen in het postkantoor bij mij om de hoek in de Waalstraat in Amsterdam-Zuid, waar als je na 2 uur wachtte eindelijk bij dat loket was, net de lunchtijd van de loketbeambte was aangebroken. Het maandenlang wachten op die ene grijze telefoon die in de aanbieding was bij wat toen nog de PTT heette, want dat was de enige telefoon die ze hadden. En de wachtlijsten waren lang. Terug naar vroeger kan niet de oplossing zijn, denk ik. Maar waar we het vanmiddag over willen hebben, is zijn er tussenwegen denkbaar. Zijn er verstandige oplossingen denkbaar tussen een totaal doorgeschoten rendements, privatiserings, marktwerkingsdenken en geef alles maar weer terug aan de aloude overheid van vroeger. We gaan die discussie voeren met de 4 gasten die hier rond deze tafel zitten. Mark Stellinga gaat zo de inleiding houden. Hij is onderzoeker bij de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid. Hij deed ook onderzoek voor de parlementaire enquêtecommissie, de Eerste Kamercommissie, de commissie Kuiper, die de privatisering en marktwerking tegen het licht heeft gehouden een paar jaar geleden. En hij is zelf ook auteur van het standaardwerk 30 jaar privatisering, verzelfstandiging en marktwerking. We prijzen ons gelukkig dat hij er is, we prijzen ons ook gelukkig dat er maar liefst 3 Tweede Kamerleden zijn vandaag, waarvan 2 vrouwen. Ik weet dat bij iedere enquête die we na afloop houden altijd wordt gezegd, waarom waren er weer alleen mannen? Lea Bouwmeester, PvdA, is woord voor de gezondheidszorg. Paul van Menen, D66, woord voor de
van de Schouten ChristenUnie, woordvoerder ongeveer alles van financiën en sociale zaken. En, nou, heel veel. De zaal komt uiteraard ook aan het woord, maar ik ga eerst het woord geven aan Bart Stemminga voor de zendeling. Ja, hartelijk dank. Meestal begin je een discussie vriendschappelijk en dan soms loopt het uit de hand en wordt het ruzie. Ik dacht voor de verandering, laat ik het eens omdraaien en gelijk ruzie maken. De Tweede Kamerleden die hier naast mij staan of zitten, zijn enkel gericht op hun eigen belang. Ze zullen opportunistisch handelen. Ze zijn eigenlijk alleen geïnteresseerd in het winnen van zoveel mogelijk stemmen. En ze hebben geen oog voor de publieke zaak. Dat is althans het slechte nieuws dat in de jaren 70 werd uitgedragen door de bestuurskundige en economische zekerheid, die toen aan populariteit wonnen. Een troost was dat dit niet alleen gold voor politici, maar eigenlijk dat alle mensen op die manier functioneren. Het goede nieuws was wel dat door marktmechanismen en door prestatieprikkels dit misschien op microniveau onwenselijke gedrag van mensen op macroniveau tot sociaal wenselijke uitkomsten zou leiden. Deze ideeën inspireerden overheden over de hele wereld, maar ook de Nederlandse, om beleid te voeren op het gebied van marktwerking, privatisering en verzelfstandiging. Iets dat ik kortweg zal aanleiden als marktbeleid. De voorzitter wees er net al op, de financiële crisis deed niet alleen banken, maar ook ideeën wankelen. De crisis toonde volgens velen aan dat hevige concurrentie ook tot sociaal onwenselijke uitkomsten kan leiden. En dat private organisaties collectief op een dwaalspoor kunnen zitten. Deze boodschap ging eigenlijk lijnrecht in tegen de beleidsfilosofie van de overheid, die de afgelopen 30 jaar dominant was. Namelijk dat marktwerking eigenlijk superieur is en dat private organisaties beter functioneren dan publieke organisaties. De laatste jaren is er dan ook meer kritiek gekomen op dit beleid. En het wordt in verband gebracht vandaag de dag met wat nu de dominantie van het rendementsdenken in de samenleving wordt genoemd. Maar hoe zit die relatie nu precies? Wat is precies het verband tussen rendementsdenken en het marktbeleid? Allereerst, wat is marktbeleid? Marktbeleid is een beetje een onhandige term, maar ik gebruik die term als overkoepelend om aan te duiden dat het gaat om marktwerkingsbeleid, privatiseringsbeleid en verzelfstandigingsbeleid. Bij privatisering gaat het om de verkoop van overheidsinstellingen. Denk aan bijvoorbeeld de voormalige PTT of de Postbank. Bij marktwerking gaat het om het stimuleren van concurrentie. Denk aan de sectoren energie en telecom, maar ook in kinderopvang en de zorg. En bij verzelfstandiging gaat het eigenlijk om overheidsorganisaties of semi-publieke organisaties op grotere afstand te zetten van de politiek en ze meer autonomie te geven. Denk bijvoorbeeld aan de NS of het UWV en bij de semi-publieke sector aan de woningcorporaties en aan onderwijsinstellingen. Heel vaak ging dit ook gepaard met het introduceren van bedrijfsmatig functioneren bij die organisaties, door allerlei prestatieprikkels te introduceren om de werknemers aan te moedigen om goed te functioneren. Dan de rendementsvraag. Dat is misschien een goed moment voor een korte opiniepeiling. Ik vraag me af wie er hier is voor een rendementsoriëntatie van de overheid en wie er eigenlijk tegen een rendementsoriëntatie van de overheid. We gaan allereerst beginnen met de voor. Wie is er voor? Wie is er tegen? Ja, ik ook. En wie vindt het eigenlijk een moeilijk te beantwoorden vraag om het onduidelijk van de rendement? Rendement, het is een onduidelijk begrip. Eigenlijk, het maximaliseren van rendement lijkt een ontzettend goed idee. Rendement verwijst namelijk naar de opbrengst in vergelijking met de input of de kosten. En daar lijkt dus het probleem niet in te zitten. Vanzelfsprekend is het probleem, wat is precies de opbrengst en wat is precies de input? En dat is verre van vanzelfsprekend.
Neem bijvoorbeeld het hoger onderwijs. Is de opbrengst nou de hoeveelheid studenten? Of gaat het om wat de studenten hebben geleerd en wat de maatschappelijke effecten daarvan zijn? Kortom, de definitie van rendement is cruciaal. En ik vraag me af of deze discussie die we vanmiddag gaan hebben erg gebaat is bij een discussie over wel of niet rendement denken. En of het niet veel eer gaat over de mate waarin verschillende publieke belangen die in het geding zijn, met elkaar strijdig zijn en met elkaar verenigbaar zijn. Vandaar dat ik een aantal publieke belangen heb geformuleerd op het scherm. Deze zijn niet uitputtend. En ook het begrip publiek belang is natuurlijk verre van vanzelfsprekend. Maar het lijkt mij dat de discussie wel niet rendementsdenken bijna productief zal zijn. En dat de discussie vooral gaat, althans de kritiek die nu wordt geleverd op de overheid, vooral gaat over het verwijt dat er een smalle invulling is gegeven aan het rendementsbegrip. Namelijk een eenzijdige focus op kostenbesparing en kostenefficiëntie met weinig aandacht voor andere maatschappelijke doelen. Is dit verwijt van een eenzijdige invulling van het rendementsbegrip terecht? Was de overheid van plan om alleen maar te focussen op kosten en op efficiëntie? Ja en nee. Ja, in die zin dat het marktbeleid vaak primair werd geïnformeerd door het feit dat de overheid verwachtte dat er heel veel kosten door zouden worden bespaard. Nee, in die zin dat de overheid genoeg aandacht heeft gehad voor andere publieke belangen dan enkel efficiëntie. Zoals bijvoorbeeld de toegankelijkheid en kwaliteit van diensten. Wat eerder het probleem bleek, was dat beleidsmakers bijzonder optimistisch waren over de effecten van het marktbeleid. Ze dachten dat verschillende publieke belangen gelijktijdig maximaal behartigd konden worden. Marktwerking zou leiden tot aansluiting van aanbod en vraag, de prijzen zouden omlaag gaan, de kwaliteit omhoog en er zou meer innovatie komen. Verzelfstandiging van organisaties, een grote autonomie geven en bedrijfsmatiger laten werken zou leiden tot betere beleidsuitvoering, meer kwaliteit, meer efficiëntie en een betere sturingsmogelijkheden voor politici. Hoe zat het dan in de beleidspraktijk? De beleidspraktijk was aanhoudend en optimistisch. De overheid vouwde dit beleid op grote schaal uit en wijzigde nooit echt fundamenteel van koers. En zelfs als er problemen waren op verschillende markten, zoals bijvoorbeeld de taximarkt begin jaar 2000, maar ook problemen bij de NS en de post, was er niet of nauwelijks sprake van een fundamentele bijstelling van beleid. In de praktijk bestond dus een risico op een eenzijdige invulling van het publieke belang. Een dominante focus op de kostenbesparingen en op efficiëntie. En waar komt dit door? Ik zal twee mogelijke redenen aanstippen. Allereerst de effecten van marktmechanismen en bedrijfsmatig werk. En ten tweede de overheid die van een afstand stuurt. Marktmechanismen en bedrijfsmatig werken kunnen daadwerkelijk een eenzijdige invulling van publieke belangen in de hand werken. Concurrentie stimuleert namelijk een grote aandacht voor kostenbesparing en kan andere waarden, publieke belangen, doen ondersneeuwen. Denk bijvoorbeeld aan het streven naar efficiëntie in ziekenhuizen. Een voorbeeld is dat verliesgevende activiteiten kunnen worden afgesloten door instellingen, waarmee de toegankelijkheid van zorg in een bepaalde regio onder druk kan komen te staan. Bedrijfsmatig werken kan ook eenzijdigheid in de hand werken. Het blijkt bijvoorbeeld uit de zwakkere positie van professionals in veel semi-publieke organisaties in de afgelopen decennia. Bij de universiteit hoor je veel verhalen over het flexibiliseren van het werknemersbestand. Veel werknemers werken daar op een tijdelijk contract, waarbij dus de vraag is in hoeverre dat niet slechte effecten heeft op de langetermijnoriëntatie van de instellingen en op de kwaliteit van het onderwijs en het onderzoek. En als het management zeer scherp stuurt op indicatoren, is het de vraag of dit niet negatieve effecten heeft op de intrinsieke motivatie die noodzakelijk is voor het functioneren van professionals. In de thuiszorg zag je bijvoorbeeld, of zie je waarschijnlijk nog steeds, een zeer strakke focus op de tijdsbesteding per cliënt, waarbij de vraag is in hoeverre dat de kwaliteit van dienstverlening bevordert. Een tweede punt is de rol van de overheid. De overheid is bij tal van diensten op grotere afstand komen te staan. Maar de overheid wil nog steeds aansturen en doet dit dus van een grotere afstand. En ook dit kan een eenzijdige invulling van publieke belangen in de hand werken. Om
van een afstand publieke belangen te behartigen, moet je die publieke belangen namelijk meetbaar maken. En om ze meetbaar te maken, moet je ze vatten in indicatoren. Daardoor is de overheid steeds meer gaan sturen op output. En je zou kunnen zeggen dat de overheid van een vertrouwen in de maakbaarheid van de samenleving overgegaan is op een vertrouwen in de meetbaarheid van de samenleving. En de overheid staat daarin niet alleen. Sturen op indicatoren is echter niet neutraal. Niet alle publieke belangen zijn even eenvoudig in indicatoren te vatten. Efficiëntie kun je uitdrukken in geld, rechtvaardigheid veel moeilijker. Sturing op output kan ook perverse effecten hebben. Het bekendste voorbeeld is eigenlijk Hogeschool in Holland, waar de financiering afhankelijk was van de hoeveelheid diploma's die werden verstrekt, waardoor er eigenlijk perverse prikkels ontstonden voor zowel leraren als het management om toch te bevorderen dat zoveel mogelijk studenten hun diploma zouden krijgen, zelfs op het moment dat de kwaliteit daarvan niet gegarandeerd was. Het risico dat de overheid met marktbeleid een eenzijdige invulling van publieke belangen heeft bevorderd, dat het risico is reëel. In dat opzicht lijkt het verstandiger om in de toekomst te kijken hoe een balans kan worden gevonden tussen de verschillende publieke belangen die in het geding zijn, en te focussen dus op balanceren in plaats van maximaliseren. Ik noem 3 opties om dit te versterken. Allereerst zou er meer aandacht kunnen komen voor maatschappelijke tegenkrachten om de eenzijdigheid tegen te werken. Binnen semi-publieke sectoren zie je dat er altijd verschillende perspectieven en stakeholders zijn met allerlei verschillende belangen. En de vraag is hoe die belangen tegen elkaar kunnen worden afgewogen. Binnen semi-publieke organisaties zou dan ook nagedacht kunnen worden hoe de competenties en eventueel de zeggenschap van die andere stakeholders versterkt zou kunnen worden. Ten tweede dient de overheid een grotere voorzichtigheid te betrachten op het gebied van het sturen op afstand. In ieder geval een terughoudendheid op het gebied van een zeer strakke koppeling van de financiering aan één output indicator of een beperkte set output indicator. Ten derde, de politiek dient altijd alert te zijn voor onbedoelde effecten van beleid. Een belangrijke les uit de crisis is namelijk dat publieke belangen nooit gegarandeerd zijn. In 2007 hoorden we allemaal lofverhalen over hoe de financiële sector het voorbeeld was van waar marktwerking en privatisering goed gelukt was. En een jaar later moest iedereen eigenlijk erkennen dat dit een verkeerde inschatting was geweest. Dit is ook een opdracht aan het parlement. Genoeg aandacht voor de beleidspraktijk. En het betekent ook dat er genoeg expertise moet zijn in dit huis om voor parlementsleden te oordelen in hoeverre publieke belangen in het geding zijn. Kortom, het lijkt wel dat we tijdens deze discussie het moeten gaan hebben over de mate waarin publieke belangen met elkaar verenigd zijn, verenigbaar zijn, in plaats van of we wel of niet een naar rendement strevende overheid moeten hebben. Dank u wel. Dankjewel. Eigenlijk zou je je quizje nu nog moeten overdoen, hè, naar je inleiding, en kijken hoe men er nu over denkt, of dat veranderd is door jouw betoog. We kunnen het proberen. Zal ik dat doen? Ja, ja. Anders ga ik jouw woorden vervalsen. Mijn woorden waren een op rendement georiënteerde overheid is op D, en dat is dus steen. Ja of nee? Allereerst voor ja. Nee. En moeilijk. Is afgenomen. Is afgenomen. Oké, 1 is ongeveer hetzelfde als net. 2 is toegenomen. 3, begrijp er niks van, is afgenomen. Nou, dan is je verhaal effectief geweest. Het heeft rendement gehad. Voor we tot de vorige discussie overgaan, even 3 vragen over jouw 3 opties op het eind. 1, je hebt het over andere stakeholders, maatschappelijke tegenkrachten, meer inspraak geven. Noem eens voorbeelden waar dat zou kunnen. Nou, het bekendste voorbeeld op dit moment is natuurlijk de onderwijssector, de hogescholen en universiteiten, waar duidelijk ruimte is en ook behoefte is voor docenten, onderzoekers en studenten om meer inspraak te krijgen op het gebied van belangrijke besluitvorming. Dat betekent natuurlijk niet dat je dan de eenzijdigheid in de besluitvorming helemaal moet verplaatsen naar die stakeholders. Maar een betere balans kan zeker gevonden worden. En daarin worden nu ook al stappen gezet, in ieder geval op de Universiteit van Amsterdam.
En is dat niet een beetje historisch gezien een rare gang van zaken? Ik bedoel, die inspraak bestond er. Die is ergens in de jaren 90 afgeschaft en nu hebben we het weer over die inspraak moet terugkomen. Dat klopt. Dat is een onderdeel van de geschiedenis dat je soms terugkomt op eerdere besluiten. Daarbij moet je natuurlijk wel leren van het verleden. Dat je niet, want wat natuurlijk in het verleden was, waren besluitvormingsprocedures op universiteiten ook niet optimaal, verre van maar zijn. Alleen, het is de eenzijdigheid die op dit moment lijkt geïntroduceerd door het nieuw public management, de nieuw public management focus, waarbij dus het management een zeer sterke positie heeft gekregen om allerlei besluiten door te voeren. Die eenzijdigheid kan wel ter discussie worden gesteld. Ik studeerde zelf aan de Universiteit van Amsterdam in de jaren 70. Ik kan bevestigen dat het niet helemaal optimaal was. Althans, het duurde lang. Als het duurde lang was de vergadering nog steeds afgelopen. Althans, dan zetten we voort in de kroeg. Althans, wat dat betreft. Niets nieuws onder de zon. Vraag 2. Als je zegt dat de overheid moet terughoudend zijn ten aanzien van sturen op afstand, sturen op output, kan de overheid die macht nog wel teruggrijpen? Ik bedoel, is het dan niet zo uit handen gegeven aan zelfstandige organen, aan zelfstandige bestuursorganen, dat de overheid niet veel meer te kiezen heeft? Niet veel meer te kiezen dan sturen op output. Ja. De vraag is natuurlijk op welke manier je verantwoording organiseert binnen semi-publieke sectoren. Althans, dat is nu de vraag waar het om gaat. En verantwoording is nodig, omdat er natuurlijk publieke middelen naartoe gaan. Alleen de verantwoording organiseren door te sturen op meetbare indicatoren heeft perverse effecten en dat moet worden onderkend. Je kunt verantwoording op zeer veel verschillende manieren organiseren. Je zou kunnen denken door, de jaarverslagen spelen natuurlijk nu ook al een rol, maar zelfs in het parlement zouden bestuurders kunnen worden uitgenodigd om toe te lichten wat voor beleid ze hebben gevoerd. In ieder geval is de les dat er niet bijvoorbeeld de voorzitter van de UWV of de directeur van de UWV gewoon naar het parlement roepen van wat ben jij eigenlijk aan het doen? Bijvoorbeeld, ja. Als de politiek verplaatst is, zoals veel mensen hebben gezegd, dan betekent dat er op de een of andere manier moet worden nagedacht hoe de politiek ook in sommige opzichten terug kan gaan naar Den Haag en hoe Den Haag ook terug kan komen naar de politiek, dus betrokken blijven bij de samenleving. En je derde stelling, je derde optie, de Tweede Kamer zou meer aandacht moeten geven aan de uitvoering, aan de beleidspraktijk. Dat is een zinnige aanbeveling, maar je bent niet de eerste die hem doet. Hoe komt het dat dat maar niet van de grond komt? Hoe komt het dat de Kamer wel de hele tijd moties en amendementen aanneemt, een nieuw beleid uitzet en zo, en dat alle pogingen om te komen tot meer aandacht aan hoe wordt het eigenlijk uitgevoerd, toch een beetje stranden? Ja. Het is natuurlijk erg risicovol om iets te zeggen over het functioneren van het parlement. Die de Kamerregulatie. Ja. Ik begon al heel onaardig, dus om het nu op de spits te drijven, dat zou ik eigenlijk niet durven. Het parlement gaat uiteindelijk eigenlijk zelf over alle procedures. Wat je wel kan zeggen, is dat er dus nagedacht kan worden hoe het parlement vandaag de dag, gegeven de complexiteit van de samenleving, optimaal kan bijdragen aan het behartigen van publieke belangen in de samenleving. En dan is het voor mij niet evident dat het parlement daartoe alleen maar bezig is met het indienen van amendementen en wetten, maar dat er ook fundamentele debatten worden gevoerd over dit soort thema's en onderwerpen. Ook omdat dat type debat al effect kan hebben op het functioneren van de samenleving. Dank je voor je inleiding. Zullen we maar even aan de Kamerleden voorleggen? Van, klopt dit? Van te veel aandacht voor moties en amendementen indienen, te weinig voor nagaan wat de consequenties van je beleid eigenlijk zijn, te weinig mensen uit de samenleving naar de Tweede Kamer uitnodigen. Zou dat anders moeten of is dit meer een vooroordeel? Lea? Het is een hele lastige vraag, want ik denk zeker dat... Daarom stel ik hem ook aan jou als eerste. Heel goed. De Partij van de Arbeid van de Maakbaarheid. Ja, altijd. Ik denk dat er een hele grote kern, er zit gewoon een kern van waarheid in van wat jij net zegt.
Processen gaan heel langzaam. Dus als ik even kijk naar de zorg, waar ik woordvoerder ben, dan hebben we er heel lang over gedaan om van het ene stelsel naar het andere stelsel te gaan. Nou, we hebben nu een stelsel waar marktwerking wel gereguleerd, maar die is geïntroduceerd. Nou, dat werkt dus van geen kanten, want de publieke belangen worden daar niet goed geborgd. Dus je kunt wel zeggen, er worden heel veel verrichtingen gedaan, maar wat is nou de kwaliteit daarvan? En is de kwaliteit van leven en behandeling nou beter? En daar wordt niet op gestuurd, er wordt niet naar gekeken, er wordt niet op afgerekend. Dus dan moet je op een hele andere manier gaan sturen. Dat vraagt andere publieke randvoorwaarden in de zorg en het vraagt toezicht, wat veel dichterbij is. We hebben de minister horen zeggen, ja, het gaat inderdaad niet goed. Dat zien we met z'n allen. De Kamer heeft veel mensen binnengehaald. Ja, de toezichthouder staat op afstand, daar ga ik niet over. Ja, dat gaat dus verkeerd. Maar gelukkig, nu komt het goede verhaal, erkennen we eigenlijk kamerbreed dat wat er nu in de zorg gebeurt niet goed is. Dat mensen geen zeggenschap meer hebben over hun zorg, dat zorgverzekeraars een groot legitimiteitsprobleem hebben en dat het toezicht te ver van ons afstaat. Dat moet dus weer dichterbij komen, daar moeten mensen zelf weer zeggenschap over krijgen en de politiek ook. En dan moet je daarover veranderd worden en tot slot, ik ben het er zeer mee eens om zorgverzekeraars, in het geval van de zorg, één keer per jaar uit te nodigen in de Tweede Kamer om zich te verantwoorden over wat ze nou hebben gedaan. En dan hoef ik geen cijferlijstjes en financiële verantwoording, maar vooral hebben ze nou gestuurd op gezondheidswinst, op het verhogen van de kwaliteit van leven, op tevredenheid van hun verzekering. Dat voorstel heb ik al een keer gedaan, het gaat nog niet heel hard, maar ik voel me daar wel in bevestigd door mijn buurman. En waarom gaat het nog niet heel hard? Want het is voor de hand liggend voorstel om die mensen af en toe naar Den Haag uit te nodigen en ze te verantwoorden. Waarom loopt dat niet hard? Omdat niet iedereen het zo belangrijk genoeg vindt, laat ik het zo zeggen. Wie vindt het niet belangrijk genoeg, denk je? Het is een beetje politiek, maar de Partij van de Arbeid heeft tegen dit zorgstelsel gestemd, juist omdat zorgverzekeraars privaat zijn en daardoor heel erg in eigen gang zijn gegaan. Dat is overigens een foute aanname, want ook al ben je privaat en je geeft publiek geld uit, dan moet je verantwoorden. Niet alleen achteraf, maar je moet ook zorgen dat de inspraak aan de voorkant goed geregeld is. Heel lang zijn er veel partijen geweest die zeiden, nou wij vinden het eigenlijk wel goed dat de zorgverzekeraars dat zelf regelen, want het bespaart kosten in zorg. Maar vervolgens zie je dat de kwaliteit van zorg niet is verbeterd, dat de tevredenheid van verzekeraars, maar ook van patiënten, niet is vergroot. Nou, nu dat bewustwording er is, gaat dat gesprek er snel komen en zie je ook wel degelijk dat de beleidspraktijk wordt aangepast, dat toezicht dichterbij komt, dat de Kamer de banden weer aantrekt en dat we veel meer gaan kijken naar de kwaliteit, dus de gewenste uitkomst, in plaats van... Maar puntje op de i, welke partijen lopen niet hard genoeg? Je zegt een beetje van de ADL dit. Ja, inmiddels is iedereen voor. Maar 2 jaar geleden hebben we voor het eerst het voorstel gedaan. Dus je ziet ook dat er vaak gewoon veel tijd nodig is voordat... En wie waren er toen niet voor? Ik vind dat een beetje lang om partijen af te pakken, maar laat het zo zeggen, het klassieke verschil tussen links en rechts is dat de Partij van de Arbeid meer gelooft in maakbaarheid en de VVD gelooft meer in de markt, moet het zelf doen. En volgens mij is het zo dat we hier niet helemaal naar links of helemaal naar rechts moeten, maar dat je een weg in het midden moet vinden. Maar de VVD liep 2 jaar geleden niet warm hiervoor. Maar inmiddels wel. Carola, noemde al even de Eerste Kamercommissie waar Bart ook onderzoek voor gedaan heeft, vooral naar de energiesector geloof ik. Nou, daar hebben we het misschien nog even over, want het is een mooi voorbeeld van hele ingewikkelde compromissen. De Kamercommissie was voorgezeten door Roel Kuiper, tegenover de Jan van de ChristenUnie, heeft er ook een prachtig boek over geschreven, Kuiper, waarin hij begint met de stelling dat hele fenomeen van de kloof met de burger. Het ontstaan van de boze burger komt misschien veel meer door dat marktdenken, door dat privatiseringsdenken, dan door bijvoorbeeld de multiculturele samenleving of de immigratie. Je bent er vast met al eens, maar kun je me uitleggen die stelling? Ja, dat hoop ik. Want het is inderdaad, het onderzoek zelf is ook nog gekomen door Egbert Schuurman, voormalig senator. Die heeft een motie ingediend op enig moment in de Eerste Kamer dat er inderdaad een onderzoek moest komen naar de hele privatiserings- en verzelfstandigingsoperatie en of we daar nou beter van zijn geworden met z'n allen. Want er werden een paar voorbeelden genoemd. Op het moment dat je marktwerking in de kinderopvang krijgt, dan voelt iedereen al aan. Er is een gevoel dat iedereen denkt, met mijn kinderen, zeg maar. En toch laten we het allemaal gebeuren in eerste instantie. Later zijn daar wel weer tegenbewegingen opgekomen. Maar heel vaak heeft een burger dus al wel door wat
gewoon is of niet, of wat een publiek belang is, zou ik bijna willen zeggen, en wat niet. En dat daar voor andere, misschien aansturen noemde u het, maar op een andere manier van omgaan dan met een zuivere marktpartij is. De stelling van Roel was veel meer, denk door de privatisering en de verzelfstandigingsoperatie, is er zeggenschap en inspraak verloren gegaan. En zowel van de overheid, want als overheid hebben wij het bewust op afstand gezet inderdaad, en hooguit op een aantal outputfactoren dat we nog wat willen sturen, maar echte wezenlijke zeggenschap hebben we niet meer, dat hebben we ook bewust afstand van genomen. Maar de burger die daar mee te maken heeft, heeft die zeggenschap ook niet meer. Met andere woorden, we hebben een aantal taken inderdaad op het terrein van zorg, op het terrein van onderwijs, maar je hebt ook andere voorbeelden genoemd, in je voorbeelden zaken, het pas van de discussie ook over bijvoorbeeld het netwerk van KPN dat verkocht zou worden aan de rijkste man in deze wereld, de Chinese Carlos, of Mexicaan Carlos, sorry. En dat iedereen heeft gedacht, ja maar hallo, dit gaat over wezenlijke infrastructuur voor Nederland, dit gaat over onze eigen data, dit gaat over 112, dit gaat echt dat is een basisinfrastructuur en die moeten we nu gaan verkopen aan de rijkste man van deze wereld die er vast andere ideeën over heeft. Dat zijn allemaal gevolgen geweest, maar het gelukkig is dat we toen nog een sterke beschermingsconstructie erin zitten bij KPN waar we terug konden trekken. Maar op heel veel terreinen hebben we dat niet meer. Dus het verlies aan zeggenschap en inspraak op terreinen die heel wezenlijk zijn voor onze samenleving. Het heeft burgers onzeker gemaakt? Ja, niet zozeer onzeker. Ze hebben er geen invloed meer op. En ofwel via het parlement, ofwel zelf rechtstreeks. Je kan niemand meer ter verantwoording roepen als jij zaken niet goed geregeld krijgt die wel van groot belang zijn. Roel Kuiper, ik kan dat boek zeer aanraden. Het heet Het Privatiseringsverdriet. Een heel mooi overzicht. Het is onder meer op jouw studies en zo gebaseerd trouwens. Mag ik nog één ding? Ja. Om aan te geven dat de discussie in de Kamer, wij zitten al heel gauw in onderwerpen. Ja. Dit onderzoek, daar zijn we heel lang mee bezig om het op de agenda van de Tweede Kamer te krijgen. Er is nu een debat ingegaan van wel te verstaan 2 uur. Welk onderzoek wil je op de Kamer? Het onderzoek ook van de Eerste Kamer, die dat geweest naar de gevolgen van. Dat wil de Tweede Kamer weer op de Tweede Kamer eigenlijk. Nou, we wilden daar een debat over hebben. De Eerste Kamer heeft erover gedebatteerd namelijk. Klopt, maar de Tweede Kamer niet. Maar waarom moet de Tweede Kamer daar dan nog een keer over debatteren? Misschien omdat wij de Tweede Kamer daar hele wijze lessen uit kunnen trekken over. En er is geen tijd voor. We nemen geen tijd meer voor hele wezenlijke discussies. En dat is denk ik ook de kern van het probleem, wat volgens mij u ook al aangaf. Er zijn zaken in een soort stroombestelling gekomen waarin we bijna niet meer uit kunnen stappen, waar je eigenlijk met z'n allen wel fundamenteel over wil discussiëren. Kan dit anders? Moeten we dat niet anders willen? En ik denk dat in het parlement ook niet alleen op de onderwerpjes gekeken, zeg ik met veel respect, want het zijn hele belangrijke onderwerpen, maar ook het fundamentele debat veel meer gevoerd moet worden. Wat zijn publieke belangen, wat wil je beschermen en wat is daarvoor nodig? Paul. Ja. D66 is een liberale partij, ja? Nee? Weet je? Ook. Wat is D66 al meer? Ook een sociale partij. Okay. Maar jij hebt al heel vroeg, al een jaar voor de maathuisacties, heel hard stemming genomen tegen het rendementsdenken in het onderwijs. Ik zou zeggen, een beetje sociaal-liberale partij is dan juist voor rendementsdenken, maar hoe kom je hier? Nou ja, kijk, met rendement, dat hebben we net al in de inleiding gehoord, hoeft op zich niet mis te zijn. Als het gaat om de goede dingen, met denken is ook niet mis. Maar rendementsdenken zoals we het hier nu even, de aanleiding zal ik maar zeggen tot deze bijeenkomst, dat houdt mij al veel langer bezig dan een jaar geleden. Je komt zelf uit het onderwijs? Ik heb een hele leven in het onderwijs gewerkt. En, wanneer ben je tegen dat rendementsdenken opgelopen? Nou, ik beschrijf bij meerdere gelegenheden. De reden dat ik naar de Kamer ben gekomen is ongeveer dit onderwerp. En dat is het beste te vatten in de mooie titel van een boek van Bob den Uyl, De ontwikkeling van een woede. En dat gaat eigenlijk over, die woede die zat dus in mij, maar ook in andere mensen die in het onderwijs werken. Daar staat dat ik een bestuursvoorzitter, dat was ik ook. Maar ik ben eigenlijk een leraar. Geïnspireerd door zelfs mijn oude wiskunde leraar hier toevallig in de zaal is. Dat is toch mooi. Dat heeft u goed gedaan. Heeft u goed gedaan? Ja. Misschien wel echt aardig als anekdote. Ik zat op school eind jaren 60, begin jaren 70.
En dan hadden we zaten op een school waar je ongeveer die hele gespleten samenleving van toen zag. Dus een hele oude klassieke rector en docenten met zo lang haar. En ook in stevenspak. En dan als leerlingen vroegen wij wel eens onder andere aan meneer Giebels: wat vindt u nou van onze rector? En dan zei hij voor mij klassieke woorden: im Haus des Gehängenen spricht man nicht von dem Schrik. Nou ja, daar neem je wat van mee. Nee, maar goed, even terug naar het onderwerp. Die ontwikkeling van die woede, bij mij, ik denk bij veel mensen in het onderwijs, die zat me toch vooral in die overheid die weliswaar de deur uit had gedaan, maar tegelijkertijd op allerlei aspecten die hier al gepasseerd zijn, bleef sturen. En wel precies die dingen die in het onderwijs helemaal niet als kwaliteit gezien worden. Hè? Dus ja, ik heb een heel eenvoudig leven, ik ben woordvoerder voor het hele onderwijs, maar het verhaal over het onderwijs is overal hetzelfde. We kunnen het over maathuizen hebben, maar we kunnen het ook over de gemiddelde CITO-score op een basisschool hebben. We kunnen het hebben over het feit dat leerlingen tegenwoordig die in oktober, november, december geboren zijn, dat scholen aan de basisscholen aan de inspectie moeten uitleggen waarom ze niet versneld naar groep 3 gaan. En dat heeft allemaal te maken met de elementen waarop de overheid afrekent. Kijk, en ik denk ook overigens dat het onderwijs daar zelf iets in heeft laten liggen. Want natuurlijk, je bent bezig met publiek geld, je moet je verantwoorden. En waar het aan ontbroken heeft in mijn ogen, dat is wat ik maar even noem de horizontale verantwoording. Je verantwoorden naar de mensen waarvoor je bestaat, waarvoor je die school bent. Hè? Dus de leerlingen, de studenten, de docenten, je directe omgeving. Daar wil ik ook graag naartoe. Daar hoort voor mij ook een hele sterke medezeggenschap bij. Hè? Dat is eigenlijk waar Maathuis nu ook over gaat. Van wie is die instelling eigenlijk? Van wie is dat Maathuis? Ben je blij met Maathuis bezetten? Want je hebt daar lang niet dit soort dingen gedaan. Ja, daarom, ik ben er blij mee, omdat dit punt nog veel prominenter op de agenda zit. We zullen het er in de Kamer ook over hebben. Waar ik minder vrolijk van word, is dan zo'n bericht van van de week dat die studenten dan hun studiepunten voor hun bezetting willen hebben. Ja, de Universiteit van Amsterdam is een heel andere planeet dan de rest van Nederland. Maar kinderen zitten er ook. Normaal hebben we altijd gevonden dat als het Maagdenhuis weer eens bezet werd, dat er een contactambtenaar was die de sleutel gaf en dan wel in ruil daarvoor vroeg: geven jullie plankjes water? Ja, dat je studiepunten krijgt. Ja, dat is toch een soort maatschappelijke expressie. Ja. Nou ja, ik heb bij Buitenhof bijvoorbeeld gezegd dat ik eigenlijk het zo zie dat de studenten een einde hebben gemaakt aan de jarenlange bezetting van het Maagdenhuis door het college van bestuur. Zo is het. Zo kijk ik er een beetje naar. En dat zeg ik niet omdat ik nou per se tegen onderwijsbestuurder ben, maar ik denk dat die ook vaak veel te veel meegegaan zijn in dat denken van de overheid de afgelopen tijd. En dus heel erg gericht op: je moet zo snel mogelijk door die studie heen, want dat kost allemaal maar geld. Terwijl ik denk, als je werkelijk in rendement en in maatschappelijke opbrengst, als je dat als maatschappelijke opbrengst ziet en als kwaliteit en iets wat je toevoegt aan, als dat nou een leerling op de basisschool of op de universiteit zijn, dan heb je te pakken wat voor mij de kwaliteit is. En dan moet je ook daarnaar durven kijken. Maar dat is heel ingewikkeld. Ja, want het is vooral dingen van waarde zijn niet zo makkelijk te meten. Ja, de studiepunten kwaliteit zijn makkelijk te meten, maar kwaliteit en meerwaarde laat zich wel, kun je wel waarnemen, maar je kunt het soms moeilijk meten. Wie heeft de macht wel gekregen? Jullie schetsen alle vier eigenlijk een heel raar proces. De overheid heeft zich teruggetrokken met destijds een hele idealistische bedoeling, meer ruimte te geven aan de samenleving, meer ruimte te geven aan de burger. Tegelijkertijd heeft die burger of die student of die docent of wie dan ook het gevoel gekregen van: dit gaat helemaal niet meer over mij, ik word niet meer gewaardeerd. Aan wie hebben we de macht in de jaren 90, sinds de jaren 90 wel gegeven in Nederland? Bart? Ja, de vraag is of er nu één specifieke partij is die alle macht heeft. Ik zou denken van niet. Wat wel een belangrijk punt is, is dat vanaf in ieder geval de jaren 80 hoofdzakelijk gedacht werd eigenlijk in termen van de mens als consument. Dat blijkt ook uit het onderzoek naar de Eerste Kamer, dat het dominante perspectief werd op wie de mens eigenlijk is.
En dat nu uit onderzoek eigenlijk blijkt dat, dat de mens veel meer is dan alleen een consument en dus ook behoefte heeft aan andere vormen van betrokkenheid bij de samenleving. Meer als burger weer. Meer als burger, dus minder alleen met de voeten stemmen op de markt en ook inspraak en zeggenschap in sociale domeinen. Uit SCP-onderzoek, wat is uitgevoerd ook in opdracht van de Eerste Kamer, blijkt dus dat burgers zeer ontevreden zijn over privatiseringsoperaties. Nou is natuurlijk de vraag hoeveel waarde je daar moet hechten, want ja, burgers zijn ook op heel veel dingen natuurlijk ontevreden. Maar de burger als consument is een belangrijk paradigma geweest. En de consument kan eigenlijk niet zo heel erg veel. En daardoor hebben we eigenlijk denk ik een belangrijk deel van invloed en zeggenschap overgedragen aan steeds grotere organisaties in de semi-publieke sector, maar ook in het bedrijfsleven. Waarbij dus de vraag is inderdaad hoe die organisaties te controleren en te verantwoorden zijn. Want het aantal bijvoorbeeld zelfstandige bestuursorganen, dat is gigantisch, hè? Dat gaat om honderden. Ja, klopt. Waar dan iedere keer de vraag is, wie gaat het nou over, wat voor openheid geven ze, gaat de minister er nog over, kan de Kamer er nog vragen over stellen? Het is natuurlijk ook zo dat heel veel van deze sectoren van oudsher hybride zijn. Dus het is natuurlijk nooit zo geweest dat de overheid volledige controle op zeggenschap zou hebben. En het is ook natuurlijk heel erg de vraag in hoeverre dat een wenselijk ideaal is. Dat, dus die sectoren zijn altijd hybride geweest. Waarbij marktmechanismen en netwerksturing en overheidssturing, al die typen een rol spelen. En we hebben in de afgelopen 20, 30 jaar het marktmechanisme en de focus op de consument hebben wij versterkt. Wat niet betekent dat al die andere elementen helemaal weg zijn. Die zijn er nog steeds, maar die zou je dus, als je dat wil, in ieder geval weer meer terug kunnen halen. Nee, bijvoorbeeld in de zorgsector, af en toe komt er iets naar buiten als een klokkenluiderschap wordt gepleegd en dan blijkt het zo aan niet helemaal goed te werken en dan komt er ook een commissieborstelap die dan zegt dat het beter moet. Maar hoe groot is die macht van dat nieuwe middenveld, van de managers, van de koepelorganisaties? Nou ja, wat je in de zorg ziet, en dat zie je niet alleen bij zorgverzekeraars of bij toezichthouders of grote zorginstellingen, maar je ziet het eigenlijk overal. Is dat daar waar een club publiek geld heeft gekregen, die wel aan een aantal voorwaarden moeten voldoen, maar dat het bestuur daarvan te vaak en te snel heeft gedacht, nou wij zijn hier het bestuur, in de bestuurskamer besluiten wij even wat er gebeurt, dat gaan we vervolgens uitvoeren, dan komt er een financieel technische jaarrekening en we gaan over tot de orde van de dag. Dus wat ik al heb bestempeld als het grote legitimiteitsprobleem van zorgverzekeraars, het gaat er niet alleen om wat komt er nou uit, wat is nou gedaan met het publieke geld, maar ook hoe neem je mensen nou mee? Hoe zorg je nou dat mensen inspraak hebben aan de voorkant? Dus als je bijvoorbeeld over een zorginstelling of een ziekenhuis hebt, hoe willen mensen nou behandeld worden? Die willen niet met diagnose A, ik krijg behandeling B en we hebben uitkomst C. Dan heb je misschien in het ergste geval nog wel operatie geslaagd, patiënt overleden. Maar dan gaat het om zeggenschap. Dus dat betekent, als je het heel klein maakt, wat heeft iemand? Wat is iemands gewenste kwaliteit van leven? Welke zorg past erbij? Dat betekent zeggenschap en informeren. Dat betekent naar de hand verantwoorden. Maar dat kun je ook op een hoger niveau trekken. De zorgverzekeraars die hebben van de RVZ het advies gekregen. Zorg dat de inspraak van je verzekerder vergroot. Want zorgverzekeraars zijn een organisatie met publiek geld. Dus ze zijn van ons. En ze worden het meest gewantrouwd van alle verzekeringen op aarde. Om maar even kort op de bocht te formuleren. Ja, dat doe je dus niet helemaal goed. Dus dan moet je zorgen dat aan de voorkant goed die inspraak is, dat je processen transparant zijn, dat mensen mee kunnen denken, dat de mensen die zorg verlenen op een fatsoenlijke manier over een contract kunnen spreken. Dat je ook toetst, wat komt er nou uit? Is het nou een tevredenheid van mensen? En dat je ook reflecteert. En dat het een reflectiepunt, om even af te sluiten, er is een heel groot wantrouwen tegen zorgverzekeraars. En langzamerhand zijn ze nu aan het bewegen omdat ze merken dat ze een groot legitimiteitsprobleem hebben. Maar heel lang is er helemaal niet gereflecteerd op die enorme, ik kan wel zeggen, woede en frustratie van heel veel mensen in de samenleving. Nou, nou is het vervolgens aan de politiek de taak om de randvoorwaarden zo te stellen dat als je publiek geld wordt uitgegeven, dat het ook op de juiste manier gebeurt. Dus ik kan alleen wijzen naar anderen. Ik
verwijs ook gewoon naar de politiek als geheel. Wij moeten die kaders goed stellen. Wij moeten ook zorgen dat mensen zich daar dan ook over verantwoorden. Nou, als je hier in de omgeving van de Hofvijver gaat rondlopen, dan zie je een heleboel gebouwen, mooie gebouwen meestal, van koepelorganisaties uit het onderwijsvak. Hier op de hoek is het gebouw van de VSNU, de Verenigde Samenwerkende Nederlandse Universiteiten. Ietsje verderop de Hoge Onderwijsraad, waar je dan een oud, die dan toch steeds politicus, jouw partijgenoot Tom de Graaf als voorzitter tegenkomt. En iets ver weg in Utrecht zit Jan van Zijl, ook oud Kamerlid van de PvdA bij de MBO-raad. En Paul Roosemuller bij de VO-raad. En de, het lijkt alsof allemaal mensen die denken van ik heb de publieke zaak in Den Haag lang genoeg gediend, nog een leven daarna gaan leiden in dat maatschappelijk middenveld. Hoe groot is de macht van dat maatschappelijk middenveld in het onderwijs en hoe krijgt de politiek die greep weer terug? Ja, ik die koepels, die dus met name de bestuurders vertegenwoordigen, daar, die structuur is in mijn ogen feitelijk failliet. Dat is meer een soort dekmantel geworden voor overheidsbeleid. Veel te braaf in mijn ogen, veel te weinig weerstand. Nogmaals, daar laat het onderwijs zelf ook weer wat liggen. Ik hoorde toevallig recent de roddel, maar het is vast waar dat de VSNU een aantal jaar geleden, niet zo heel lang geleden, nog heeft geprobeerd om de S uit de naam weg te krijgen. Van samenwerkende. Ja. Maar goed. Dat was ook een misleidende. Dat elkaar zo niet zijn als de universiteiten, ja. Nederland. Maar goed, ik denk dat dat. Begrijp ik wel, die S. Ja. Kijk, ik denk dat dat een. Het bevestigt namelijk het bestaan van die koepels heel erg het idee dat die besturen de leiding hebben. Dat dat degene zijn waar het uiteindelijk om draait. Terwijl mijn stelling is, nee, het draait uiteindelijk om die persoon die daar zorg verleent, om die patiënt, die mijn portefeuille, maar het draait ook om die docent in die klas en die leerling en die student. Die moeten, hun zeggenschap moet versterkt worden. En daar werken deze koepels bepaald niet aan mee. Het is echt een soort luipaard op schoot bij de bewindspersonen met name. Ik chargeer iets, maar dat is ook een beetje om de stemming in de zaal goed op temperatuur te krijgen. Maar het is wel hoe ik er naar kijk. Als je allemaal oud-politici tot voorzitter van die belangenorganisaties, nou, ja, die hebben een hele maar ook politici natuurlijk. Nee, nou ja, dat is waar. Daar kun je inderdaad, en dat wordt ook over het algemeen in het veld zeer kritisch ontvangen. Dat oud-politici zijn. Dat zegt ook al wat, dat soort mensen op die plek komen. Maar want blijkbaar vindt men het een enorm belang om daar in Den Haag voet tussen de deur te krijgen. Nou, dat is op zich prima. Maar dan moet je ook wel durven zeggen waar je voor staat. En dat gebeurt veel te weinig. Overigens kan je hetzelfde verhaal vertellen voor bonden. Dat zijn nou ook niet direct partijen, in ieder geval niet in het onderwijs, die staan, die altijd maar staan voor de belangen. Het is vaak ook het bevestigen van gevestigde belangen. Dus als je wilt dat er werkelijk iets gebeurt, zeker in dat eigenaarschap en in die andere vormen van verantwoording, ja, dan zul je dat toch een keer moeten doorbreken. En daar ligt een. Dat kan op verschillende manieren. Er zijn partijen, die zitten met name aan de uitersten in de Kamer, die zeggen van haal het allemaal maar weer terug naar de overheid. Nou, degenen die dat hier hebben meegemaakt, verlangen daar niet naar terug. Ik niet in ieder geval. En er is maar één andere beweging, en dat is geeft veel meer terug aan de mensen waar het werkelijk om gaat. Daar ben jij van die daar ben ik van en daar vecht ik voor. En overigens, ik hoor het bij jou ook, hè, op de zorgportefeuille, terug naar de mensen. Mm-hmm. Maar ik moet wel zeggen dat de PvdA, als het op onderwijs gaat om het versterken van zeggenschap, te weinig aan mijn zijde vindt. Mogelijk gehinderd door de directe verwantschap met de VVD op dit moment. Ja, weet ik niet. Nou, maar, daar moeten we het al een paar goed over hebben. Ik wil daar zo aan terugkomen. Want nog even een vraag. De ChristenUnie, en dan gaan we naar de zaal. De ChristenUnie is heel erg kritisch tegenover die hele privatisering, tegenover dat marktdenken. Maar het heeft toch ook heel veel voordelen. Ik bedoel, zonder de opheffing van de oude staats-PTT, zonder de oprichting van de KPN Mobile, zonder liberalisering van de telefoniemarkt, hadden we helemaal nooit al die smartphones gehad. Waar we inderdaad zo druk mee bezig zijn. Nooit Twitter gehad, nou ja, al die zegeningen van de 20e eeuw hadden we nooit gehad.
Is privatiseren op een heleboel terreinen niet een heel goed idee geweest? Ik kom weer terug bij mijn eerste stelling, denk ik, dat we gewoon eerst met elkaar moeten bepalen wat het echte publieke belangen zijn. Nou, en kunnen twitteren vind ik een ontzettend publiek belang. Dat is zo, alleen ik denk dat dat niet, het al dan niet kunnen twitteren, dat bepaalt niet jou, nou ja, of je al dan niet hier kunt functioneren in deze maatschappij. Misschien voor jou, voor jou en ons misschien nog wel. Maar ik denk dat daar een discussie over moet gaan, dat we daar over het politieke debat over moeten. Want daar lopen de meningen natuurlijk uiteen. En dan zie je, ik vind overigens helemaal niets mis met zaken meer op verantwoordelijkheden in de samenleving liggen. Er worden nu twee smaken gepresenteerd, de staat of overheid. Ik denk dat we gewoon veel meer naar een model toe moeten waarin ook echt meer, nou ja, wij noemen dat de coöperatiemaatschappij of meer richting het coöperatiedenken moeten. Waarin de instellingen, de bedrijven ook veel meer verantwoording afleggen aan hun directe stakeholders, aan hun directe betrokkenen. En dat die ook zeggenschap en misschien in sommige gevallen ook eigenaarschap hebben daarin. Daar moet je volgens mij veel meer naar kijken hoe je dat kunt doen. We hadden daar vroeger goede voorbeelden van, maar juist die goede voorbeelden, ik noem de woningcoöperaties. Dat is natuurlijk helemaal van markt. Dat is helemaal van markt, dat is geen coöperatie meer. Maar als ik bijvoorbeeld net even nog op het verhaal over de zorg. Als overheid hebben wij zelf dan ook wel een verantwoordelijkheid dat we zorgen dat we de zorg ook niet helemaal als markt gaan behandelen. En als je dan bijvoorbeeld een winstuitkering in de zorg mogelijk gaat maken, het wetsvoorstel dat er lag, dan stimuleer je natuurlijk aan alle kanten als overheid ook dat partijen in de zorg zich ook als marktpartij gaan gedragen. Daar gaan alle signalen naartoe. Dus het is niet zo. Dat is van de baan, hè? Dat heeft mevrouw Schippers min of meer in de ijskast gezet. Omdat er geen meerderheid voor was in de Eerste Kamer, inderdaad. Maar ik ben wel benieuwd hoe mevrouw Bouwmeester daar tegenaan kijkt dan. Want als zij zegt, we willen niet, en dat ben ik met haar eens, dat we die zorg helemaal op markteisen gaan afrekenen, dan wil je dit toch ook niet? Want dan ga je ze die kant opsturen. Ik wil zo net zeggen, maar ik vind dat Lea Bouwmeester, omdat ze en van D66 het verwijten krijgt dat ze te veel staatsgericht denkt, en van de ChristenUnie het verwijten krijgt dat ze te veel voor marktwerking is. Dat is ik vind dat je het recht hebt op een weerwoord. Dat is aardig, dankjewel. Nee, ik ben het er zeer mee eens. Dan moet je dus ook niet voor de winstuitkering zijn. Wij zijn overigens wel voor de corporaties, heel sterk zelfs. Maar het lastige is, de zorgverzekeraars zijn allemaal corporaties. En die zeggen ook, wij zijn corporaties, dus wij kunnen doen wat we willen. Maar de zeggenschap is er helemaal niet. Dus we moeten volgens mij ook toe naar een nieuwe invulling van wat wil de politiek dan voor een corporatie. Dus de grootste valkuil is dat je zegt, we gaan allemaal corporaties organiseren. Nee, we gaan kijken naar legitimiteit. En dat speelt bij allerlei organisaties die betaald worden met publiek geld. En dat zit, ik zei het net al, het is door verschillende manieren van inspraak, de manier waarop je je verantwoordt. Maar uiteindelijk gaat het erom, en volgens mij gaat het daarom als je het over publieke belangen hebt, wat wordt er nou met publiek geld gedaan en wat vindt het publiek er dan van? Nou, je kan zeggen burger, patiënt, huurder, nou, je kunt er allerlei namen aangeven. En die zul je veel meer een stem moeten geven. En ik ben het zeer met Paul van Meenen eens dat alle koepels van bestuurders, van corporaties, in de zorg, van onderwijs, die hebben voet tussen de deur op de ministeries. Maar bestuurders hebben soms gewoon echt een ander belang dan een huurder of een patiënt of een ander. Dus daar moet je veel meer kijken naar nieuwe manieren van zeggenschap. Niet meer op de klassieke manier, want dat is wel vaak een beetje de valkuil waar wij in vallen, wij als politiek dan instappen. En volgens mij ligt daar uiteindelijk de ruimte, omdat je dan weer met elkaar een stap vooruit kan zetten. Nou, ik hoorde een heleboel opbouwende suggesties van achter de tafel. Maatschappelijke tegenkrachten meer betrekken bij bestuur van instellingen. Niet alleen sturen op output en financiële dingen, maar ook op kwalitatieve normen. Waarbij algemeen interesse opmerkt, denk ik, makkelijk is dat niet. Het is makkelijker om alleen op output te sturen dan op kwaliteit. Suggestie van haal die voorzitters van belangrijke maatschappelijke organisaties naar Den Haag, laat ze verantwoording afleggen. Suggestie van Carola Schouten van we zijn überhaupt te veel bezig met de baan van de dag in Den Haag. Tijd voor bezinning op waarom we eigenlijk in de politiek zijn gegaan. Ik hoor heel graag reacties van u uit de zaal daarop. Wie mag het woord geven? Ja? U kent de regels, stel u even voor, zeg wie u bent, uit welke hoek het komt. Ik ben Dick van Melk.
Ik kom uit de duurzaamheidsbeweging, met name energie. Wat er gesteld wordt, dat is eigenlijk een probleem. Den Haag loopt achter bij de burger. En om dat maar even te assumeren met duurzame energie wordt op dit moment voor een heel groot deel door de burgers gerealiseerd. Dat is niet alleen in Nederland zo, dat is ook in Denemarken en Duitsland zo. Daar werkt de overheid wel mee. In Nederland werkt de overheid ronduit tegen. Dat kan ik ook uitleggen. Nee, de overheid werkt tegen. Er is in 2009 2 keer een motie aangenomen door de Kamer om zelflevering toe te staan. Dat hebben achtereen volgens de verantwoordelijke ministers gewoon naar zich neergelegd. Dit is wel een heel breed energieakkoord gesloten. Ook over het energieakkoord breekt het werk niet op. Oh. Dat is een akkoord waar de burger geen rol in speelt. Dus daar zit de... Sterk, de politiek loopt ver achter op de samenleving. Nee, de politiek loopt niet zo ver achter dat ze niet doorhebben waar het probleem zit. Maar ze durven dus, ze houden elkaar, zeker op dit moment, het huidige kabinet, hadden elkaar gevangen om een oplossing te bieden die een stap vooruit is, waar inderdaad die burger weer de verantwoording, want het is ons probleem, hè? Want we zijn wel tegen, maar nee, we zijn eigenlijk dus afhankelijk van die overheid, maar wij willen iets anders, wij willen vooruit. Probeer het zelfs een vraag te formuleren. Daar heb je het. Ja. Als je het als een vraag formuleert, dan komt het erop neer. Je hebt 2 entiteiten die allebei aan het besturen zijn. Ja. Eén heeft een heleboel bestuursmogelijkheden, de ander is bestuurlijk consument bijna. Ja. Hoe kun je nou dat consumentisme uit de overheid halen, waardoor het weer bestuurders worden van de samenleving? Ja. Ja. Eigenlijk dat punt van hoe maak je van consumenten en klanten weer burgers in de volle zin van het woord. Ja. Nou, ik vind het wel heel belangrijk om een onderscheid te maken tussen marktwerking en verzelfstandiging. Dat hebben jullie al gedaan. Dus dat is prima. Wat ik verder heel erg belangrijk vind is het meten op output, dan wel het meten op outcome. En als je kijkt naar onderwijs, en ik kom bij het onderwijs, dan wordt er binnen 2 gemeten naar een soort maatschappelijk effect. Dat maatschappelijk effect is niet dus happetap, we gaan het weer anders doen. En zo blijven we met elkaar bezig met voortdurend. Waar zit u in het onderwijs? Ik heb in het onderwijs allerlei niveaus gezeten. Mijn ene laatste functie ongeveer was directeur beroepsonderwijs volwassenen educatie op het ministerie. En ik ben voorzitter van het college van bestuur van een ROC geweest. Ja. En ik heb het hele proces mogen meemaken, beginnend bij directeur van de gemeentelijke MEAO in Amsterdam. Maar waar het mij om gaat is dat er, als we dan zitten in een verzelfstandiging en als we zitten in rendement- en prestatieprikkels, wees daar dan consistent in. En dan zie je hele rare dingen gebeuren in het onderwijs. Ja. Dat de gymnasia, bij wijze van spreken, worden afgerekend op geheel andere dingen dan de mbo-instellingen. Dus, dat mbo, ze moet je kijken, die hebben wel 12% voor de eigen schoolverwaters. Ja, waar komen ze vandaan? Ze zijn bij Baleus weggestuurd. En dan komen ze bij ons en het VO heeft maar 0,2%. Dat is toch veel beter dan dat. Terwijl wij onze maatschappelijke opdracht hebben om die mensen allemaal op te vangen, zolang we kunnen binnenhalen. Als we ze niet binnenhalen, krijgen we boete. Dus eigenlijk heeft iedereen in het onderwijs het ook wel over die maatschappelijke kant, maar niemand weet hoe. Nou, je wordt op zulke inconsistente manieren afgerekend dat het stelsel in zijn totaliteit daaraan ten onder gaat. En dat is een hele slechte zaak. Mijn naam is Sander Koolman, ik ben docent aan de Vrije Universiteit, daar geef ik les in economie. En ik ontwikkel prestatiemaat. En dat is inderdaad heel leuk, weet ik. Wat veel moeilijker is, is om prestatiemaat die bijvoorbeeld wereldwijd in andere landen succesvol zijn, om die in Nederland dan ook geïmplementeerd te krijgen. Je ziet dan vervolgens dat wij in Nederland veel minder goede maten gebruiken dan gebruikbaar zijn.
En ik ben... en welke landen doen het wel goed? Waar exporteer ik me met succes naar? Nou ja, in de zorg verwijzen we vaak naar bijvoorbeeld Zweden, hè, maar wij hebben heel veel indicatoren die bijvoorbeeld uit Amerika en Engeland komen, en Denemarken enzovoort. Maar waar mijn punt op gaat, ik ben heel blij dat deze Kamerleden nu deze inspanning laten zien, maar mijn vraag is eigenlijk aan de Kamerleden, kunnen jullie, het kost tijd, het kost energie, het kost inspanning, je moet echt veel verstand van de zorg hebben, van je sector, om te weten wat er verbeteren moet. Ja. Krijg je daar voldoende waardering, krijg je daar voldoende stemmen, laten we het misschien wel zo zeggen, voor terug als je hier echt je uren op toelegt? Of is het eigenlijk het politieke systeem wat hindert, zeg maar, om hier de inspanning te maken die eigenlijk nodig is om dit systeem beter te laten functioneren? Waarom vraag ik bij? Zou je een beetje aansluiten? Ja, ik heb een vraag, want dat is een beetje. Wat beleefd. Gentlemen. Ik ben met jaarwerk, ik ben mijn hele leven zelfstandig ondernemer geweest. En nu ik niet meer werk, ben ik voorzitter van de cliëntenraad in de thuiszorg. Dus ik heb eigenlijk een rijtje vragen of punten. Waar? Een landelijke thuiszorgorganisatie. Een aantal vragen voor mevrouw Bouwmeester. Ik heb met veel aandacht geluisterd. Maar ik hoor u voornamelijk over de cure, oftewel de genezing, hè, de ziekenhuizen. Waar je ook de care hebt. Precies, en daar ben ik van. en daar heb ik, maar het hangt altijd een beetje achteraan. Wordt heel weinig vergeleken met de cure, wordt er veel minder aandacht aan besteed, terwijl ik denk dat dat iets is wat de burger veel meer raakt. Hè. Er zijn veel meer mensen die hulp behoeven, die ouder worden en een beetje hulp behoeven, dan mensen die ziek zijn en naar een ziekenhuis gaan, gelukkig. Terwijl de aandacht in de politiek daar precies omgekeerd aan is. En uw vraag van mevrouw Bouwmeester is? Nou ja, ik zou graag horen... Waarom besteden jullie niet meer aandacht aan? Waarom besteden jullie niet meer aandacht aan? Nu ga ik toch naar jou. Ja, ik wil ook wel vragen. Mijn naam is Jean-Hoek en ik stel deze vraag als vraag van dadigheid als lid van de Raad van Toezicht van een onderwijsinstelling, wat ik pas sinds kort doe, dus ik weet het niet heel veel. En er sluit een beetje aan bij wat die mevrouw zei. En Bart zei aan het begin, het gaat vaak over het verenigen van belangen waarbij bijna het een de ander uitsluit, dat die afwegingen. Onderwijs, als je nou iemand die al 2 jaar ergens anders gestudeerd heeft, naar binnen haalt, krijg je daar termijn minder geld voor. Enzovoort. Dan komt de inspectie langs, dat is redelijk instrumenteel en dat verandert elk jaar. En dat is anders voor het gymnasium dan voor de MAVO. Terwijl je dat tegenwoordig moet doen. Moet je niet naar een toetsingsmethodiek toe waarbij meer visitatieachtig die afwegingen gevolgd kunnen worden? Omdat je kan het niet van tevoren helemaal uitmillimeteren en als je het gaat meten schiet je door. Het is meer visitatieachtig om die belangen en de manier waarop daarmee is omgegaan tegen elkaar te kunnen afwegen. Ik ga even terug naar de tafel. Misschien Lea eerst van waarom altijd de ziekenhuizen, waarom nooit voorbeelden uit de thuiszorg, uit de langdurige zorg? Ja, de opmerking trek ik mij aan, maar dat komt een beetje omdat ik de woordvoerder curatieve zorg ben. En ik heb een fantastische collega, Otwin van Dijk, die doet de langdurige zorg. Is de afgelopen 2 jaar heeft hij echt heel veel debatten gehad, omdat we het hele stelsel hebben omgegooid met ons doel. Dat mensen meer zeggenschap krijgen over hun eigen zorg, dat het minder ingewikkeld wordt. Nou, we zitten in een hele transitie en volgens mij volgt iedereen dat met de beste bedoelingen gaat, maar nog niet helemaal loopt zoals het moet. Dus we hebben daar veel aandacht voor, maar nog niet alles goed, dus dat erken ik ruiterlijk. En onze inzet is heel erg om juist vanuit de mensen om wie de zorg draait, dat ze namelijk cliënten, dat zijn patiënten in hun omgeving, en zorgverleners, om te zorgen dat het hier gaat om de kwaliteit van zorg verlenen door de mensen die hier werken. En ook door de ervaren kwaliteit als je zorg krijgt. En ook de kwaliteit van leven die je dan vervolgens hebt in plaats van uurtje factuurtje. Dat is de omslag die gaande is, maar ik erken volledig dat het nog niet helemaal is waar we moeten zijn. Ja, precies. Helemaal niet, nog niet helemaal. Ik denk dat de eerste taak van de Kamer op dit moment is om er bovenop te zitten dat alles wat in die WMO-wet fout gaat,
Er is door de staatssecretaris gezegd, dit is het testjaar. Ja. Dan vind ik dat je er als Kamer bovenop moet zitten, dat echt alles wat fout gaat, en dat is heel veel, ik kan u straks een aantal voorbeelden geven, dat je daar als Kamer bovenop zit om dat te repareren. En dat mis ik in de publiciteit. Ik ben natuurlijk niet bij de Kamerdebatten, maar het is een punt dat ik mis en ik ben bang velen met mij. Als ik daar heel kort op mag reageren. Ja, natuurlijk. Ik hoor zo meteen graag de casussen, want ik ben van de school wat je concreet op kan lossen, meteen oplossen. En we hebben twee keer in de week een Kamerdebat over dit soort onderwerpen. Maar zo meteen kunnen we daar even over doorspreken en dan neem ik dat graag mee. Want ik denk dat u gewoon een punt heeft, bovenop blijven zitten. Dat is wel politieke betrokkenheid. U nog even? Ja, ik wil nog één element aan de orde stellen. Wat ik echt heel erg belangrijk vind, is inzicht in. Waarom deden we dit en hebben we bereikt wat we deden? Hebben we genoeg tijd genomen om te kijken wat we konden bereiken? En als ik bijvoorbeeld zie wat er gebeurt met dingen als inburgering taalkursussen. Eerst werd alles overgeheveld van sociale zaken naar en VWS naar OCD. En binnen 2 jaar... Dit is weer bij sociale zaken terug, hoor, sinds kort. Weer bij die 3 departementen, nou, je wordt er helemaal misselijk van. Je hebt ook nog een tijdje bij volkshuisvesting gezeten. Ja, bij Prinses Laurentien, om maar zijn zijs gaan te halen. Dat is geen departement, Prinses Laurentien. Nee, maar dat maakt het ook des te stuitender. Mevrouw nog even, dan ga ik echt naar het panel, want we zijn bijna door de tijd heen. Weet je, het ging aan de mensen denken in publiek belang. En wat ik me afvroeg is, er zijn redelijk vaak bezuinigingen. De ombudsman werd op bezuinigd, maar die was gisteren in het nieuws. En dan denk ik, als er iemand goed werk doet, wie heeft dan de telefoon gesketen om al deze klachten aan te horen. Hoe komen er in principe tot al deze bezuinigingen? Hoe is het rendement nou om dan juist op hele wezenlijke taken, die publieke belangen raken, om daarop te bezuinigen? En dan denk ik ook op het forensisch onderzoek, vandaag hoor je weer van... Ja, enzovoort. En zo is de ene naar de andere taak. Hoe komen jullie dan, komt het uit de lucht? Waarom, de behoefte is er, maar waarom, ik kan het niet vertalen. Oké, we leven een heleboel vragen. Er is gelukkig straks ook nog gelegenheid om in de sociëteit van Nieuwsport, als iedereen nog even kan blijven, door te praten. Even 2 indrukken van mij. 1 is dat het me nog niet... makkelijk lijkt om tot een soort nieuw sturingssysteem van Nederland te komen waarin burgers, cliënten, studenten, patiënten meer te zeggen krijgen, waarbij de macht uit het anonieme middenveld wordt weggehaald en waarbij de Kamer toch ook een wat prominente rol gaat spelen. Ten tweede, volgens mij iemand vroeg daarnet terecht, denk ik, van kom je hier nou allemaal aan toe als Kamerlid? Loop je hoofd niet zo om met alle dagelijkse dingen dat de Kamer gewoon niet zo'n geschikt instituut is om aan zo'n echt even fundamentele herbezinning op de inrichting van Nederland toe te komen? Even de Kamerleden hierover. Paul. Nou, het is ongeveer het enige waar ik aan toe kom, want dit is waar, ik zei het net al, dit is waar we het voortdurend over hebben. Misschien mag ik toch wel optimistisch geluid en dan is het meteen antwoord op de vraag van deze meneer over die visitaties. Hè. We hebben nu dat, toch vooral dat inspectiemodel in de meeste sectoren van het onderwijs, waarbij dus de overheid als het ware even binnenkomt om een paar thermometers hier en daar erin te steken, een paar getalletjes, een paar vinkjes te zetten en dan is er een oordeel. Dat nauwelijks herkend wordt door mensen die, als de kern van de kwaliteit. En in een visitatiemodel, zeker als je dat vooral horizontaal organiseert, als je elkaar aanspreekt, dan kan dat. Neem aan ook in de zorg, maar zeker in het onderwijs kan dat heel goed werken. En ik denk dat je daar dus veel meer naartoe moet. En dat betekent per saldo dat die overheid vooral behulpzaam moet zijn bij het faciliteren van dat horizontale toezicht en die horizontale verantwoording. En als ik kijk naar de rol van een inspectie, dan gaat het eigenlijk vooral, dan zou het moeten gaan over het verhaal van die onderwijsinstelling. Waar wil je nou voor staan? Waar wil je op afgerekend worden? En dan is de rol van de inspectie hooguit nog om te kijken of je dat ook waar maakt en al die partijen die daar belanghebbend bij zijn en aan wie die verantwoording wordt afgelegd te faciliteren om te zien of die instelling dat ook waar maakt. Voor een deel kan je dat zelf zien, maar je kan niet alles
zelfs. Ik denk dat als je naar zo'n soort model gaat, en dan kan je ook als overheid en zeker ook als Kamer gaan sturen op de dingen die je echt relevant vindt. En ook op de lange termijn, want dat ben ik wel met Jos Leenhuis eens. Dat was ook een van de dingen waar ik me wild aan erg vanuit het onderwijs. Het voorbeeld in de zorg is nog het makkelijkste. Er valt iemand uit een bed en er staat op dinsdagmiddag iemand bij de microfoon en zegt: wat doet de regering? En we krijgen weer zo'n paar regels. En maar zo is het in het onderwijs ook. Geef even als voorbeeld de rekentoets. Nou, dat is een hot onderwerp hier. Hoe is die er ooit gekomen? Ja, god, de kinderen kunnen niet meer rekenen. Dat is toch raar. Als ze al jaren met een rekenmachine laten werken. Maar weet je wat we gaan doen? Het is doel en middel lopen hier volstrekt door elkaar heen. Dus we gaan niet zeggen van dan gaan we het onderwijs eens verbeteren. Nee, dan gaan we de toets invoeren. Want dat is lekker makkelijk. Leek dat toe. Nou, afijn. En nu zijn er weer heel veel krachten. Daar hoor ik al zelf ook toen die mannen mag proberen om die toets tegen te houden. Want dat is een slechte toets. En op die manier krijgt het onderwijs natuurlijk zoiets van ja, waar zijn ze daar in Den Haag mee bezig? Nou, ik pleit voor langdurig beleid. Nogmaals, ik zit hier ook niet weerwil van de eerste woorden van de inleider om nog eens vooral voor mezelf iets te bereiken. Daar ben ik veel te oud voor. Ik wil het alleen maar proberen goed te doen. En volgens mij zijn er best wel kansen. Ik vind dat er, zeker als ik naar het onderwijs kijk, daar zijn echt fundamentele debatten nu aan de gang. Waar het vroeger alleen maar om incidenten ging. En de recherche gaat het nu over wat is dat kwaliteit, van wie is die school. Wat is de betekenis van een maatregel? Daar gaan we het over hebben. Welke prikkels hebben we in de financiering zitten? Moet dat eigenlijk wel zo? Dus er is hoop. Carola, hoe maak je als Kamerlid tijd vrij voor deze hele fundamentele discussies? Hoe zou de Kamer zijn tijd moeten verdelen over de actualiteit van alle dag en waar we het nu hier over hebben? Waar we het eindelijk nu over hebben. Ja. Nou, eindelijk, mijn medespeech, ik zit nu bijna 4 jaar in de Kamer, mijn medespeech ging over In Holland. Over hoe het daar misging in het meten van prestaties en waar het toe heeft geleid, professor Pikkel. Dus inderdaad, ik deel wel de mening van Paul dat we toch echt wel een groot deel van onze dag al met dit soort zaken bezig zijn. Misschien soms ook incidentgedreven, maar een incident legt soms ook wel bloot wat er fundamenteel verkeerd zit in een systeem. Dus dat heeft elkaar ook wel nodig. Ik denk een heel belangrijk aspect is dat wij als politiek ook meer vertrouwen durven te hebben in wat er in de praktijk gebeurt bij de professionals. Je kunt niet de illusie hebben dat je hier alles kunt meten en ook kunt afrekenen. Juist die illusie heeft ertoe geleid dat we in allerlei systemen zijn terechtgekomen waar iedereen heel ongelukkig van wordt. De thuiszorg, het klokken. Ik doe geen zorg, maar ik hoor vaak dat ook de professionals zelf ontzettend ongelukkig zijn dat ze meer bezig zijn met het invullen van lijsten over kwaliteit en waar ze, wat ze allemaal precies hebben gedaan, dan het verlenen van de zorg zelf waar ze voor aangesteld zijn. Durven wij als politiek ook dat vertrouwen nog in die professional te hebben? Maar durven we dan ook, als er dan bepaalde incidenten zijn, ook te zeggen: het kan niet allemaal perfect tot in de puntjes gaan. En dat is de tegenhanger dat we af en toe ook durven loslaten. Dan heb ik het niet over de hele grote zaken die misgaan, maar echt op de individuele gevallen, waardoor wij vaak op dinsdag bij het vragenuurtje zo'n lijst krijgen met alle vragen die worden aangemeld. Inderdaad, ja. Van die persoon die weer uit het bed is gevallen. Ja. Daar moeten we dan ook van durven zeggen. Het geven van vertrouwen betekent soms ook dat we niet alles in de hand hebben. Nou, dan bewaar ik de gemeente vraag weer voor de vertegenwoordiger van de Partij van de Arbeid. Is dat een compliment? Ja. Teken dat PvdA heel serieus neemt. Een heleboel van die privatiserings- en marktwerkingsideeën komen uit die paarse kabinetten, uit de kabinetten Kok van de jaren 90. Je hebt een paar voorbeelden gegeven op je eigen terrein van hoe je op een andere manier kunt benaderen. Mensen meer verantwoording kan roepen in het parlement. Maar is er ook een soort van ondenken gaande in de PvdA hierover? Is er een soort spijt van we zijn veel te ver gegaan met de privatisering, met die marktwerking? En, kan dat in de coalitie met de VVD? Nou, dat zijn hele goede vragen. Nou ja, wat je ziet is dat, en dat zeg ik wel met de kennis van nu, hè, want nu kunnen we allemaal heel goed terugkijken.
Wat we volgens mij te weinig hebben gedaan in de jaren 90, toen het geld over plakken klotste, zou ik maar zeggen, toen het gewoon echt heel goed ging met Nederland. Toen zijn er te weinig publieke randvoorwaarden gesteld aan bijvoorbeeld het privatiseren van een organisatie. Dus het gaat nog niet eens zozeer om een organisatie, is die publiek of privaat, maar als je met publiek geld iets doet, dan horen daar voorwaarden bij. Dan hoort erbij dat je verantwoord, dan hoort bij dat je tegenspraak organiseert. En ik denk dat zowel in het stellen van die publieke randvoorwaarden als het organiseren van tegenspraak, dat is toen niet goed gegaan. Dat zijn we nu aan het herstellen en volgens mij blijf je dat als politiek heel lang herstellen. Ook om jouw vraag te beantwoorden, hoeveel tijd in de politiek besteed je daaraan? Heel veel. Want als je ziet dat iets niet goed gaat in de corporatiesector, kijk maar vanaf alle losse incidenten tot een reeks aan hele erge gebeurtenissen en de enquêtecommissie corporaties tot de uitvoering. Dat is soms ook een nadeel van politiek. Het duurt heel lang voordat er iets gewijzigd is. Juist daarom is het ook mooi dat de WRR echt hele terechte rapporten schrijft met de kennis van toen en de kennis van nu. En wat zijn nu de lessen en hoe kun je die publieke belangen borgen? Dus ik denk dat we er zeker van hebben geleerd nu. Kijk, in deze coalitie, het is geen geheim dat de Partij van de Arbeid meer wil sturen en dat de VVD wat meer van de vrijheid is. Maar als je het dan toch weer betrekt op bepaalde sectoren waar het gewoon misgaat, dus waar de publieke belangen en het belang van de burger of degene die lesgeeft voor de klas of iemand die bij een corporatie werkt, waar die in het geding zijn, dat er wel degelijk wordt tegengestuurd. Soms mag het allemaal wat sneller, maar goed, volgens mij hoor je als politicus ook ongeduldig te zijn. Ik dank jullie ontzettend. Nogmaals, dat boekje, behalve het boek van Bart, dat boekje van Roel Kuiper, als u het ergens kunt vinden, privatiseringsgebied, dan krijg je een heel historisch overzicht over de discussie. Het begint met een geweldige scène, boze treinpassagiers op het station van Leiden, geloof ik, die naar Amsterdam willen. Een kaartje hebben voor de Vira, die komt niet. Er komt wel een trein, maar dat is de Thalys. De passagiers denken van, nou ja, dan stappen we toch in de Thalys, we hebben een kaartje voor Vira. Dan komt er een ontzettend breedgeschouderde conducteur die hem weer eruit duwt van, nee, we hebben geen kaartje voor de Thalys, maar voor de Vira. Maar die komt niet, nee, die komt inderdaad niet, maar daar hebben wij niks mee te maken. Nou, dan beschrijven we van, ooit hadden we gewoon Nederlandse spoorwegen. Eigenlijk was het wel zo makkelijk. We hebben het erg ingewikkeld gemaakt. Nou, daar hadden we het over en hoe je er weer uit kunt komen. Maar ontzettend bedankt voor je inleiding, jullie ontzettend bedankt. Ik ga cadeautjes geven en Lisbeth gaat nog van alles aankomen. Dank u wel. Er staan nog een paar andere activiteiten op de agenda. Dinsdag 14 april is het Politiek Café in Dudok om 8 uur 's avonds. En dat gaat over de vrijheid van meningsuiting. Dat zit in het kader van de Haagse Vrijheidsweken. Ook daarvoor kunt u zich aanmelden via de site. Dan is er op donderdag 23 april samen met het Filmhuis een film Those Who Feel the Fire Burning, waarbij Morgan Knibbe, de regisseur, en Dennis de Jong, Europarlementariër, zullen vragen en antwoorden na afloop kunnen beantwoorden. En die film gaat over de vluchtelingen die vanuit de Afrikaanse landen in bootjes de Middellandse Zee over. Komen en dan hopen dat ze hier het paradijs vinden. Dan is op mei geen debat in Nieuwsport, want het valt direct na 5 mei. En dan is het eerstvolgende debat in Nieuwsport is weer op 3 maart. En u bent van harte welkom om nog wat een drankje te kopen in de sociëteit. Dank u. Voor de koop.